Goeiedag, ik ben Fons Mulders, advocaat in Echt. Ik zit Dekker aan de Ton met Tom. Ik kom vandaag koken en ik doe dat Ger en ik doe het ook Dekker, maar ik ken er niks van. Bart gaat het me leren. Ja, je ziet het, ik sta maar met de vet en populair. Met de wienke voor mij. Dus dan word ik in de kinderen heb ik al. Ik heb die wien staan Fons Mulders, advocaat. Maar eigenlijk voor ons kinderen weer als een heel vroeger. We kennen het al heel vroeger, van het veld zelfs nog. Ja, Maar ja. dat werd zich nog eens niet wiegt. Op het Bischoppen College zo de Remun kom ik al op het veld, in het Wiekoester. Ja, daar kwam ik ook, ja. Ja, zeker. Dus, en daar kom ik die ook tegen. Zo hebben we het ganse leven hebben we wel ergens gezien. Hè. En hoe zijn we populair? Nu zijn we zo populair, hartstikke fijn hier in populair. En ik heb ook een populair wijntje meegenomen, Tom. Ja. Ik denk, we moeten ook het voor het koken hebben. En Bart, die heeft natuurlijk ook dadelijk wel een goed wijntje, maar ik denk dat we vooruitlopend op een skieken of we nog het smakelijks ons kunnen toegeven. We zijn een beetje ook Bourgondisch toch, hè? Ja, en ik heb gewoon naar het programma gekeken, want de wedstrijd gewoon een leverbaar van ben. Dus ik laat me dadelijk helemaal verrassen wat Bart met ons gaat doen. Maar doe Kokkerel zelf ook heel veel. Ja, maar dat wil niet zeggen dat ik dat ken. Hè. Ik zie die kookprogramma's van Bart wel en dan zie ik wie deskundig hier bij populair gekookt werd. Hè. En daar ben ik dus maar een kleine jong tegen. Hè. Dus ik laat me Ger door Bart van alles leren. Hè. Ik ben heel nieuwsgierig wat we gaan doen. Nou, dan zou ik zeggen, tot de scholle komen, Fons. Ik moet de Fons zeggen. Hè. Ik kan ook meestal zeggen, maar Fons is zal ik me eens eerst de jas doen? Ja, dat is even de jas. Dan moet gewerkt gaan worden, heb Ja, ik begrepen. doe op een voldraad. Kijk, dat is voor mij bijzonder, dat snap ze. Ja. Meestal zitten we achter dat bureau en nu gaan we in die keuken aan het werk. Hè. Ja, dan gaan we even in de keuken werken. Dus is het super wienkeur. Kom Fons, we gaan eens even kijken wat onze vriend Bart in Petter voor zit. Goedemorgen Bartje. Goedemorgen, heren. Dus juist ben we bij me. Ja. Geen onbekende van dich. Ja, dan moet ik natuurlijk goed gaan kijken, of nee? Weet ik niet. Dat is We echt. kunnen toch een hering en tomatensaus maken of zo? Ik bedoel wat betreft letselschade en zo. Ja, dat moeten we gewoon met oppassen, want de kneepjes van de vak. We hebben er al een paar gewoond, dus... Dan hoor je alles in de gaten. Dus dat komt helemaal goed. Ja, dat vind ik ook lekker smaken. Gewoon een lekker visgraatje maken. Dat is mooi. Verlaat ons verrassen. Is dat alles wat ze ons nu vertelt? Nou, dat ga ik vertellen in de keuken. Oké, we komen naar de eraan. keuken. Oh. Fons, Ja? het begint altijd met een vast ritueel. We doen even de handjes wassen. Ja. En dan gaan we beginnen, zodat iedereen moet de hand wassen en zeker van Olaf. Dat is normaal toch? Ja. Hygiëne Hygiëne steekt voorop. is ook een wettelijke verplichting. Hè? En dan komt meneer zijn taak, ik heb ze dan gedaan met één hand zelfs. Wie gaat nu in het programma met één hand? Hey, nein. Volgende keer doe je met los zijn. Nu Zo. zo. Heren, nu zit ik hier met die glaasjes lopen. Ja. Ik wil me nu alleen even freeplaten. Mocht er nu gaat gebeuren wat betreft letselschade, dan stond ik naar huis voor rennen. Dat is typisch hoe iedereen in Nederland mee bezig is. Ja. Hè? Zich afmaken van zijn verantwoordelijkheid. Hè? Ja. Kijk, dan moesten het verbeteren dat we hier in die keuken koken. Ik ben hier de verantwoordelijke man. Ja. En ja, verbeteren laten we het dus toch niet. Nee, en het is zo, glaasje op, in de keuken. Ik heb vandaag zeebaars. Oh, Die gaan we op de huid bakken. Het lijkt wel een beetje hering. Ja, als ze het zo zou zeggen, ja, dat is een hering. Maar zeebaars, daar gaan we dadelijk heel even het gruitje uitsnijden. Dat wordt geblond, dat gaan we bakken. We doen er een pureetje bij maken van aardappel. Ik dacht, je gaat tomaatjes, lekker met knoflook en gaat olie en kruiden in de oven, zeg maar, te roosteren. En dan maken we erbij een beurre blanc. Beurre blanc heb ik hier gaat vis van. Daar komt een beetje witte wien in. En dat laten we even reduceren. En dan gaan we dat later monteren met wat boter. En dan komt er voor de smaak een heel klein beetje azijn bij, peper, zout. En voor de garnering nog ik heb hier in dit geval rivierkreefstaartjes. Dat is bijzonder smakelijk. Ja, Je kunt ook Hollandse granaatjes erbij pakken, heb ik me gewoon laten vertellen. ook super lekker. Maar dat horen deskundigen. Ja. Ik bedoel, Ja, ja. ja, dus onze manier de noes heb ik eens de glaatjes pakken. Ja, nou, dan mag ze ook een beetje flexibel kunnen zijn. Ja, vind ik ja, ook. dat is sowieso hè, in die keuken.
Fons, wat we gaan doen, eerst de aardappeltjes schillen. Ja, ik begreep dat ik aardappelen moet schillen. Ja, en dan gaan we die opzetten, want dan kunnen in de tussentijd, als er nog een beetje aan het kallen zijn, kan het lekker gaar prutten. Mogen ze veerkant geschild werden, moeten ze overweg. Nou, zo dus wie bracht dat je weer eens een vierkantje. Oké, Ja, maar oké. dat heb ik de vorige keer gezien, maar die denkt, ik moet aardig veel weg, ik word nooit niet in de keuken weg. Maar toen begint dat zo praten, zeg ik. Ja, ik denk echt een half. Ja, dat denk ik Denk je wel. Ja, maar toen was ook vierkantje blokjes maken. Ik denk dat net op de uitgangspunt is, dan bereik verder. Dat klopt, dat klopt. Je kunt zo gewoon chillen en dan rechts niet. En Ja, ja. het resterende gebruiken weer van een puree of zo. Moet doorgesneden Ja. worden. Ja, dan moet eigenlijk een wat kleinere blokjes, dat het ook mooi gelijkmatig gaar wordt. Ja, oké. En dan moest je het gewoon hier in de tent doen. Die is niet daar vast. Nee, Fons, dat is toch geen angst, jongens, als je het stoot te kallen, ja, gezegd. Ja, ik moest meteen wel denken. Ik heb zo ooit een rechtszaak gedaan van Erpelenboer. Maar we doen Fons is toch ook En dan ging het over dat het een speciaal soort erpelen was, wat er niet te Nee, mogen telen of zo. dat ging erover. De man had me goed voor de gek gooien. Dat was een van de eerste zaken die ik ooit gedaan heb. De man die kwam aan en zei: Loester, ik heb erpelen afgeleverd. En nu tellen ze mij 30% voel erin, tarra. Dus steen, zijn, water. Ik zeg, dat ken ik. Ik heb die erpel van het lijn, die waren hartstikke chic, schoon, noem maar op. Ja, ja. Dus ik op hoge poten naar de leverancier toe. En ik zeg mannen, dat kan niet wat hier zegt hier. Wees hem de gelijk voor om als je geen zijn op de plank. Ja, Geen tarra. gitaar. En uiteindelijk, om lang vooral kort te maken, ging ik naar de chauffeur toe. En hij zei, moest je zeggen, dat was zo na ten dag zetten. Zo na dat lijn, dat ik traanplaten er neer had moeten leggen om er met de vrachtwagen op te komen. Dus dat klantje had me wel voor de gek gooien. Hè. En dat is nu wat ze metmaken in die advocatuur. Die klantjes die hebben altijd hun eigen verhaal, die verdedigen hun eigen verhaal. Fons, die gaan we een keer doorsnijden. Je wil ze altijd bewazen Die wil maken, je, hè? één keer. Ja, nee, een antibaas. Die gaan we roosteren in de oven. Dat Oh. doen we dan. Ik hoorde zo'n breinpoor. Dat zag ze niet. Antibaas, dat zei Fons. Oh, ja, wat is dat eigenlijk? Antibaas, dat hebben we een keer gedaan. Dat moet ik zo nog een keer zeggen. Nou, dat is eigenlijk een soort vinaigrette met tomaat. En dan kunt ze lauw werden, dan kunt ze lekker gebruiken bij visjes. Oké. Dit is een uitermate goed geschikt visje voor bij antibaas. Oké, oké. Daarom dacht ik ook dat er wat ging maken natuurlijk. Ik weet het niet allemaal smaken, maar ik weet het van het eten. De zuur is wichtig. Ik steek er nog niet over onder stoel of banken. Hè. En ik vond het goede eten hooien. Ja, ik ook. En de huur gaat wie ik de zoals ze met een auto veel die krijgt de kaal bij. Ja, Wow. En als ze veel is, wow, zo is dat. dan hebben ze meestal het helm gebied. Ik heb hier in dit geval, kijk, dat is het grove Ja. zeezout. Maar dan moet ze heel even een keer erin kniepen. Dan kan ik gewoon heel... Maar er is ook heel duur soorten in dat zout. Hè. Ja, er zijn zoveel soorten zout. Himalaya zout, dit is dan Engels zout. Maar in die Himalaya zo, dat is nu gaat het toch in snel hoe dat gevonden werd. Ik wil net zeggen, want als het is eerlijk, dan wil ik naar de Dat toon. gezouten hebben. Dat. Himalaya zout, dat heeft een beetje zo'n roze gescheen. Ik heb hem hier geloof ik staan. Maar dat is natuurlijk de Hoe bedoeling. Dat, gebroken ze zo met? Ja, gewoon, ja. Ze zitten een beetje een roze gescheen. ja. Ja, ze kan Oh ja, zeggen. dat is net sneeuw. Maar ja, hoeveel gebruiken ze dat? Ja, om de snackbiet te raken op die Himalaya. Dat was het. Nou, die mocht ze heel dunne plakjes Ja, mocht ze dat er ook. overheen verdelen. Ik vermoed dat het van die monniken is, hoor. Die lopen met de vroege blote veur dan die gelopen. Oh, die stonden de hele dag te haken. Ja, die lopen, ja, nee, en die lopen met die blote veur en dan werd dat automatisch een beetje rood, hoor. Want dat gaat door. Hé, kijk eens hier wat hij snip. Ja, ik zie hem dat wel door van zeggen, maar niks. Ja, dat kan ik hem niet met vangen, dat heb ik al gezien. Nee. Maar je kan er ook geen verbaal met oplopen met dit. Nee, die gewoon de vingers gebogen. Hè? Ja, dat heb ik gezien. Ja. Dat moest je maar doen, want anders dan gaat het niet goed. Hè? Ja, we hebben hier een paar ongevallen gehad. Veel achteraf nog wel met. Ik heb die toch niet op kantoor gehad. Nee? Nee, dus dat veel nog Ja, niet. dat Daarom hebben die nog niet Dom, gezien, want dom, dat gratis dom. in dat boer. Mocht ze er ook nog een fonds. viel het net. Hè? Of niet zo heel erg fijn. Oké. Dan mocht ze er nog het peper in verheer doen. Dan doen we het olijfolie verheer. En dat mag best wel gaan op hier.
Doe maar het meer, dat er een beetje in Ja, ligt. wil ze dat hier nog zo. Ja. Nou, en dat zitten we dadelijk gewoon lekker in de oven. Kijk. En we kunnen lekker... Kijk of ze zijn kandidaat ook gaat zitten. Ze nog eens gaat Real allemaal zitten. Ach, dat valt toch wel met. Ik heb Deksat gegeten en het is altijd royale porties, altijd prima. Dat is goed. Niks aan de hand. Maar een beetje hoe een zo. kookprogramma staat natuurlijk, dat moet je zeggen. Ja. Ja, Is dat zo? Maar ja, die hebben een hele zuinige format, hè. ja dat klopt. Altijd 4-2. Ja, we zitten nog niet L1 of zo, hè? Die, Nee, gelukkig niet. Nee. Dat hadden toch alweer min 19 miljoen schulden of zo. Nee, dat is die andere firma. Oh, die andere. Ja, ja. Dat is niet alleen, dat is... Ook iets bekend uit Limburg. Ja. Nu gaan we een beurre blanc maken. Dat Nou, is die mooi. erpen, ik heb net de deksel eraf gehaald, dat kan lekker doorpruttelen. In de tijd zetten we de fond op. Heb je een leuk steelpennetje ervoor? Ja, ik heb penkjes. Jongens, dat die helemaal. Nou, penken. Die, dat zijn gewoon pennetjes, hè? Zie je? Nou kijk, wat belangrijk is, als je die saus gaat inkoken, dat het oppervlak niet te groot is. Maar het moet ook weer niet te klein zijn. Dus het moet een beetje een goede balans zijn voor de hoeveelheid wat ze erin doen. Dan moet je het kunnen verdampen. Juist. Maar dat moet ook niet te hel gaan. Heb je zo'n heel groot oppervlak, dan verdampt dat heel hel. Dit is eigenlijk het vocht wat ik heb van kokkels. Dus Ja. eigenlijk schelpdieren. Ja. Dus dat vocht, dat vang ik op en daar kun je super mooie sauzen van maken. Dat heb je nu zelf gemaakt of die kokkels heb je zo gekocht? Nee, kokkels die heb ik sowieso op mijn kaart. Ja? En die kook ik voor en dan doe ik die portioneren, want dan kan ik die per keer, wie ik ze nodig heb, kan ik ze gewoon En gebruiken. dan zal ik maar een grapje maken, maar zijn die dan populair, die kokkels, wie populair? Die liggen bij een heel populair gerecht. Ja? Ja. En waar liggen die bieden? Die liggen bij een salade met koekjes. Oh, lekker, ja, Oh, zeker. dat moet er verstandig voor mij eten. Ja. Ja. Dat is, Of een keer gewoon koken dan. Hè? Ja, kan dat wel nog doen. Dat- Kan is er ook wel nog leuk, een hè? keer Ja, doen, hè? Nou, dus vis van, belangrijk. Een scheutje witte wien, Dreuge, witte wien. dreuge witte wien. Als ze in een keuken spreken ze bijna altijd over dreuge witte wien. Goeie kook. Het hoeft geen superieure wien te zijn, want dat proeft in de smaak van heel druk. Ik doe nog een heel klein beetje tijm bij. Dat heb ik trouwens net ook op die tomaatjes gedaan. Dat zo is. Tijm, Ja. maar ik ga dat niet erbij uitgelaten. Dan kreeg ik ruzie met Olaf. Dan zei het van ja, en dan moet ze ook zeggen wat ze erop doen. Nou, Ja, maar ik doe er kan een dat laurierblaadje in. Niet te veel. En dan mag ook een heel klein beetje knoflook in. Ook niet een overdreven groot teentje. Mocht ze heel even zuiver Oh, ja, maken. dat is zo goed gedaan, hoor. En de beurre blanc, dat is eigenlijk dit Dat kookje. laat je zo erin of een beetje... Ja, dan mocht ze gewoon een grovere stukken. Of Zo, niet zo klaar, heel zo, veel. ja. Ja. Nou, dan koken we dit in. Ongeveer inkoken tot de helft. Nou, dit zijn die erpjes waar dan koken ze in. Ik heb, wie ik ze op heb gezet op het vuur, heb ik er nog een heel klein beetje zout in gedaan. Dat er toch al iets van de smaak in. Ja. Die laten we dus gewoon lekker gaar komen. Dus je er niet een klein uitje in of zo, gesnipperd. Dat sausje kennen Voor het getsoerder te maken. Je moest denken, die kokkels die heb ik gekookt. En in de dingen zitten al groenten ingezet. Dus die Er zit heel veel smaken die smaak zitten in. er al in. Ja. Maar zou ze dit toast willen maken, kunnen ze het ook doen met een beetje water en een bouillonblokje. Ja. En dan zou ze er inderdaad een shallotje of een uitje nog bij Een kunnen shallotje en dan is het fijn als het getsoerder is over de, Ja. over de puree. doen. Juist. En dat zuurtje, dat doen we eigenlijk met azijn. Oké, top. Ja? Ik stond helemaal te praten tussen die twee in. Ja, maar ja, Normaal maar heb ik het grootste woord, dan word ik helemaal monddood gemaakt. Zeg. dat is een man. Dat valt wel met, dat is nog net zo makkelijk om die mond door te maken. Dat is een man, dat mijn smaak. Die weet precies waar het over hebt. Ik zeg niet dat ze dat niet hebt, hè? Nee, maar ik loop niet er nooit zo dat is tegen een- verroet. De man van de smaak best wel. Oh, heel zeker. Heel zeker. En ik weet ook niet bepaalde dingen wel gemaakt werden. joh. Ja, ja, inmiddels moest er ook ervaring hebben. Of niet? Toch moest ze wel een beetje geleerd hebben, of niet? Ik heb altijd geleerd, joh. Jawel. Joh, ik heb 3 klassen de gang gehad. Wat een lachen gang. Ik maak even een filetje zuiver wie ik hem normaal eigenlijk pareren ze bijvoorbeeld hier in het restaurant. Ik snij even die onregelmatigheden. Die Moest die een Japanse vismes? Ja, heb ik gesneden eigenlijk.
Ik ben bang. Ik heb messen die moeten niet te scherp zijn, want dan hebben we te veel blessures. Is dat een vrij scherp met zo'n Japans met soms? Dat is een scherp mens, joh. Dat is toch een bepaalde hardheid van het staal wat die messen hebben. En dat is een hoger blaad. Het ziet meer uit wie een bieltje dan met een mes. Oh. Nou, ik heb het gruitje eruit gesneden. Eén keer rechts, één keer links. En dan pak ze hem eigenlijk net boven de huid, snit ze hem door. En dan heb ze hem mooi groot vrij. Ik zal hem nog een keer doen. Dus de boekflap. Is dat ook altijd zo? Nee, je kent het niet. Dit is echt vakwerk, moet ik zeggen. Ik ben onder de Maar indruk. die dan kan je chloor aanleveren, dus dat is de slimmer niet. Nee, je bakt de ganse vest. Ik het is gruitje. allemaal- Oh, de gruitjes er niet. Het gruitje, of die grote, die zitten hier in het midden van de filet. Ja. Snit ze hem een keer rechts. Kijk Dan ben ze je even dat weer ze alles gruitje. kort hebben gepakt. En dan een keer links. Dat is goed zeg. En dan wip ze hem eigenlijk over het vel, zonder het dat ze het huidje. vel kapot snijdt. Ja, over over het het huidje. huidje naar de lange kant en dan snit ze hem hier Jezus, door. man. Hier houdt dat op, dat gruitje. Nou, dan hebben we er al twee. Dat is een heel kunde zeg. Ja, dat volg me wel ik net ken. Dat is, ja. Dat is toch wel heel Dit moet je gras nog en dat sausje erbij gooien. Oh ja, daar zitten allemaal smaken in hè. Ja. Hoe kan ik die weer terugbouwen? Die hebben die vanmorgen verwend hè, jong, de wien metgebracht. De Ja. laatste keer de wien metgebracht. Ja. Ja, en dan gaat van ik hoef niks meer te halen. Nou ja, dan kun je gewoon de wachter gewoon, dan brengen ze het gewoon allemaal met hè. Jezus. Je moest proberen, Fons, met dat sneeuwvlak over de hele plank te sneeuwen, want Ja. dat is niet zo erg. Anders doet ze hem alleen maar met de punten, Ja, dan is het heel die moeilijk. is niet goed. Ja, dat is goed. Mocht. Was ze links of rechts? Rechts. Rechts. Je kunt ze het beste zo leggen. Sniet ze hem in. Dit hier de grond, ja. Zo weer. Ja. Nou, dan pak ze hem aan de andere kant. Dan hoop ik dat voor me naar voren een keer hoe nuttig en dan krijg je een groot voor je vis hè. Ja, dat weet Nou. ik niet. Ik vind het toch wel Maar een... dat is mensen die eigenlijk die eigenlijk geen visrestaurant niet heer gewoon omdat ze vroeger gewend dat ze veel geruitjes en zo Dat hadden. is ook zo, hè. Dat is ook zo. Kijk, grote zijn natuurlijk wel vervelend. Dat is Ja, maar dat zijn mensen die dan gewoon vis Oh, renten. dat is De restaurant wel zo. door mij dat wel. Maar ik denk echt 90% heeft de vis bijna zuiver. En, ja, en een beetje kundig ook, weet precies waar die grote zitten. Ja, maar je spreekt over Bart, die dat vroeger op toe is ging, Ja. snap ze? Ja. Daar heb ik het eigenlijk over. Ja. Daar verlusten heel veel mensen inderdaad geen vis. Dat klopt. Want het is ook steeds moeilijker om de vis in zijn geheel te krijgen. Meestal is het toch al een Als zuiver gefleerd. gemaakt en Ja. we hebben allemaal die machines aan boord en dat vroeg dus ook kleiner plaatsen in, zal ik het zo zeggen. Dan is de vis nog zo, nu is het Ja. zo. Ja. Maar dus kunnen we meer in. Ja, en ze zijn langer weg, ja, dus ze moeten dat doen. Je gaat niet voor 1 dag op en neer. Nee. Nee, het is toch zeldzaam dat het wat van niks groeit, dat is zo duur, want het zit in de winkel. Ja. Als we nog geen afval hebben, hè. Kun je mooi erin trekken. Het is al aardig, voor de helft is het al bijna ingekoopt, de fond. Maar ik gooi toch dat afval er nog even bij, want het kan gewoon geen kwaad, hè. Ja, je werd alleen maar lekkerder door. Juist. Die tomaatjes die zijn goed. Ik zit er over uit. Ja, die hebben ongeveer een minuut of 10, 15 in de Ja. oven gezeten. Wie wat voor temperatuur? 180 graden. Oké. Daar staat bijna altijd op 180 graden. Wat nu belangrijk is, dat we de puree, dat de aardappelgaar zijn, dat we die heel even doorvrieven. Heel klein beetje boter erin, peper, zout, misschien een klein scheutje room. Dat die klaar is. En dan, als die warm is, duist de folie over de pan, zit ze hem aan de kant. Dat blijft best wel Dat even blijft warm. wel warm, ja, ja. En dan gaan we het visje bakken. En het visje, die bakken we, of die doen we even bloemen, bakken in de boter of in de olie, dus net wat ze lekker vindt. En dan doen we de tussentijd doen we de saus al monteren. Want de saus, ik hoor hem al pruttelen, dus dan is eigenlijk al een teken Het gaat goed. dat er steeds minder vocht in kan. Ja. Of in blijft zitten. Dan- Dus we gaan nu eerst de aardappelen checken. Als ze gaar zijn. Ging het wel. Die zijn allemaal gaar. Ja, die zijn goed. Dan gaan we deze Die doorvriezen. zijn pan klaar stond. Ja. Je pan klaar, dus we zitten zo aan de tafel. Oh. Kijk, ik heb gewoon een zeefje. Pak ik in een soeplepel of in een sauslepel. En dan doe ik dat gewoon even door de zeef duwen. Dat is toch geen hè?
Giuseppe, iedere kok doet het toch op zijn eigen manier. Ja, zeker. Nou, dat doen we aan de kant. Want als je geen toe zo, dan pak je gewoon zo'n peksel, dan doe je melk bij, dan gooi je dat even klop. Dat is ook lekker. Dat kan hartstikke lekker zijn. Dat is een goeie, dat is wel. Ja, zeker. Nou, Frans verder, dan moet ik zo inderdaad, dan moet ik zo best een beetje olie in. Een beetje olie is ook lekker. Een beetje boter. Ja. Boter is voor de smaak, hè. Toch, dat maakt het mooi smeuig. Ja. Een Room, dat is ook goed. beetje room mocht er En ook dan gaan we wel niet in. meer aan de olie beginnen, dat doen we dan niet Ja, meer. dat moet ik zo wel doen. Moet ik sterker eens pakken. Kijk, Wel opletten hier dat er niet te doen meer, want dan moet je weer inkoken. Weer lang wegzetten, hè. nee, maar dat moet ik best zeggen doen. En dan, Heel lang alweer, hè. ik doe het normaal, dan kunnen we de verzet Nee, hebben. van Verzet is dat. Maar Dat is even... in de vlegel, hè, dat doen. Ja, Loester. Dat is een koekje van eigen deeg. Ja, ik weet het. Dat mocht misschien daar nog wel gaat voorbij. Je mag wel gebied houden. Ja. Ja. En peper en zout mocht er ook nog. Ja, dat moet dat bij, ja, dat klopt. Nou, daar heb ik de van. Ik zal Die nog is, wat. die is echt wel Hé, tot wacht eens even, hier kom ik aan, jongens. Oh, Ik ben goed zo. assistent, joh. goed bezig. De Ja. van, die is ingekomen. Die ga ik nu heel even overwippen. Een peper. Even door een zeef halen. Ik vind hem altijd wel fijn als er het peperig is. Ja. Dat is ook voor mij. En een puree mag ook wel een beetje peperig hebben. Ja. Nou, dan zou ik zeggen, haal de lepel even eruit. Goed. Doen we er folietje overheen. Ja, maar door dat gaat de room nog bij. Een heel klein beetje room. Ja, en dat doen we de ene keer gaat. Ja, maar langs krijg je eigenlijk gezien. Toch? Dus ik doe er wel eens grof gemalen zwarte peper in. Oké. Hè, en dat is ook wel lekker hoor. Daarvan, dat doe ik nu gaat room in. Ongeveer net zoveel als de saus wat ik heb. Dus gelijk je. We gaan dat optie zetten, Bart. Goed. Ja, Folietje en ja, folietje erop. Het voordeel wat ze toesneed heeft, maar wat we hier wel hebben, is dat we zo'n rekje boven de kachel hebben. Ja. Dat is chic, ja. En ik heb het fijn mooi Iets van weer. wel, ja. De zeebaars. Ja. Alleen de huidzijde. Heel even door de bloem halen. En dan mogen ze allemaal er doorheen halen. Oké. Komt goed. Ze zijn ervan afhankelijk of er zat vet weer. Die voeren ze nog niet, dus die vangen ze zo uit de zee. Met de kokkel samen. Ja, die kosten niks. Jawel, jawel. Ja, maar Ton, dus in de zee toch ook aardig liggen vissen. Ja? Ja, dat weet ik. Ik zal ook de kloten op gaan als ze niet veel roet vroegen. Wat dacht ik dan? Die is er weer ook al zo, nog. Ja. Dat heb ik nog nooit gehoord. De zee weer niet lekker, vissen weer eens lukken. Wie lang moet ik die erin wachten? Nou, dit is een visje, dat hoeft echt maar om en om. Ongeveer. Ik gooi hem nu, dan moet omgedraaid worden. Ik doe hem altijd heel even alleen op de vleeskant, zeg maar, en dan op de huid. En dan laat ik hem doorbakken. Ongeveer een minuut of 3. Waarom dus dit eerst al eens op? Eerst op de huid en dan... Nee, zou ik zo nou eerst de vis op de huid erin Net het gooien? kom. Ja, maar deze vis heeft nog een vrij stevigheid. Maar dan hebben ze ook van die andere visjes, wie mulfilet. Gooit je die eerst op de huid erop, De goudvis. trekt de kromp. De Ja, goudvis. de Ja. goudvis. Je kunt zo eten, hè? Schapen, hè? Ja, dat is, ja, hè. ja. En dat is hier nog lekker te zien, hoor. Dat moest ik in de diepvries leggen, dat is te groot toch? Oh. Dus als er niks te eten is, pak zich, snap zich de goudvis uit de Ja, dier. met de buurman. Ja, dat kost niks, want er zijn er door Lees bij de buurman natuurlijk. Mocht ze ook peperzouten. Ja, Ik gewoon stipt zout gewoon broeken. dat doen we op deze kloos, als we hem op het bord leggen. Oh, dat ga je er niet weer, want die meul is kapot. Oké, dan pakken we het dan wel eens zo. Dan pakken we de wat we straks Ja, hebben dat gepakt. pakken we. Ja, we gaan deze nog pakken, want dat weet niks. Pak die maar. Dat zit allemaal voor de show hier, de populair. Ja, zeker. Hier. De beurre blanc. Nou, de... Zus dat mooi. Himalaya zo, het is kapot geworden. Ja. Ja, de meul is kapot geworden. Ja, zo kun je dat wel, ja, dan heb je storen er niet uit. Want we gaan kijken naar de datum. Nou, beurre blanc is het al eigenlijk. Hè. Dat is mooi dik. En beurre blanc is ja, een beetje een vettige Moet een beetje saus, vet hè. zitten, hè? Ja. Dan doen we nog een heel klein scheutje azijn in. Voor dat zure zuurtje wat daarin moet.
Ja, dat is wat voor ons straks staat met die uitjes, werkt ze dat ook Ja. hoor. Nou, die visjes die Ander soort, hè. die gaan. Kijk eens aan wat dat ziek is. Nou, dan draai ik die altijd heel even om en dan zijn ze al klaar. En genoeg gooi je zit gewoon zo erop. Ja. Nou, Hoe is dit? mocht ze hier in de bank. Ja. Ik gooi die granaaltjes heel even bij de tomaatjes erbij, dat ze wel een beetje warmte hebben. Beetje zo te moog, dat zelen, dat geeft niks. Heb je dat gaan. erbij niet? Bart, daar gaan we net opeten, dat ziet wat lekker uit. Ja, dat pak ik erin. En even minder hoes toe. Ja, daar gaan we net opeten. Kijk, Beetje uitgesmeerd liggen. ik dacht het gewoon zo te doen. Ik heb zo de waaier te maken, ja precies. Ja. Ja. Helemaal goed. En dan pak ik me even een palet naast. En dan leg ik zo dat mooie visje op. Oh, wat is dat, een paletmens? Een paletmes. En de Shell Rotterdam met zijn roer. Ja, met de tomaatjes. Met de Jongens, granaaltjes. wat werd het toch chic zeg. En dat, Moet de boom ook bij? en dat nou al die Ah, dat moet vier erbij, dat zaakjes. hoort erbij. Hè. Oh, dat mag. Oh. Dus, Super deluxe. de beurre blanc. Oh, dat was al niet vergeten zeg. Ja. Vergeet er door niks dan. Ook wat Wie had dat ook spannend weer is. met Remuns? Heb ik dat Oh, gezegd? blauw. Alleen wat een Beurre blanc. Oh. Eigenlijk een botersaus. Hè. Ja, bottersausje. Ja, Ja, die dat is mooi hè. Ja? Dat is mooi. Maar weinig kleur precies. Misschien op zijn Ja, maar kom op. Dat is... Ja, ik ga van kleuren, dat weet ze. Kleuren en vuur. Kent je, dan zoek je nog een klein uitje liggen. Ik kan zo een stukje gewoon pakken. Hier heb je dat toch. Kijk. Is niet Kijk, wel hoor. een beetje. Jong, die Ja. verkoten, die kind zo niks wiesbaar. Die weten alles te leggen. Ja. Hier, een beetje van die kleur, zo lekker. En die brei je gewoon recht wat krom is, hoor. Zo. Zo. Kijk het aan. Och, dat is een moment. Volgens het vind ik het zo'n moment van het hele programma. Dat is, het is ik heb dat Oh. gezien, dat programma. Ik denk, als we kunnen gaan eten en we krijgen een prachtig glaasje wien, dan Och, wacht, dat hè. moet. Hou eens op het bel, ik kom eruit. Dan gaan we eens gewoon naar de andere kant toe. Hou eens op het apparaat, wat je Zo. zeggen. Of niet? Godverdomme, zit Schulk af, jong. Dan moet ik eens even de Zweden aan doen. Ja, normaal heb ik ik heb het een ook. speciaal pitpoezen voor, maar die zijn vandaag niet hier. Dat is erg jammer. Ja, dat is heel jammer. erg jammer. Dat is heel jammer. Hè, maar het wordt wel weer leerzaam. Hè. Ja, dus heb je toch het bier geleerd? Ja, dat Bart, ja, die gruitjes niet, hè. Dat moet ik zeggen, dat deed hij toch vakkundig. Verdomme, zit Schulk af. De mens is nooit oud om te leren. Hè. Nee, dat zeker niet. Kijk eens daar, jong Bart. Ik zie hem al aan, kom hij lachen over heel zijn gezicht. Hup, dan kun je het krijgen aan. En wetgunnen dat het lekker is, hè. Ja, dat weet er ook. De wetgunnen dat het lekker is. Hier twijfel ik niet in. Nee, maar ik heb het je nu toe, ik moet eerlijk zijn, het is altijd super geweest. Dat moet ik zo stellen, hoor. Laat dat nu niet tegenvallen. Ik heb een witte Sauvignon erbij. Oh, dat is heel mooi. Wie is een dure dan? Sauvignon. Oh, wit wientje. Toch een mooie naam of niet? Smakelijk, Nou, ja. begin eens met de puree. Zo, dit was het weer, koken met ton. Zoals gezegd, we zijn heerlijk aan het genieten hier. Welke een keer hier bij mij zitten aan de tafel en samen met mij genieten. We gaan ook binnenkort een carnavalsprogramma maken, dus alle prinsen die prins heerlijk willen eten, samen koken met ton, geef ik op. Ik zal zeggen, smakelijk eten en tot dan. Zo, Ja, nu werd dit een heel populair gerecht. Wat pleit ze? schuldig. En lekker eten. Dat is helemaal geweldig.